Meneer Koes, goedemorgen. Een hele goede morgen. Ja, hoe groot zijn de zorgen daar in de Turkse gemeenschap? Want die spreekt u hier in Nederland, neem ik aan, over de situatie daar. Jazeker, de telefoon heeft gisteren de hele dag roodgloeiend gestaan. Ja. Met mensen die dan vragen hoe ze hulp kunnen leveren. Maar ook een aantal mensen gesproken die zich zorgen maken over familieleden waar ze geen contact mee kunnen krijgen. Mm-hmm. En het is natuurlijk zenuwslopend als je weet dat een familielid waar je geen contact mee krijgt toch via een mobiel telefoontje heeft laten weten dat hij of zij onder het puin ligt. Mm-hmm. En dan is het natuurlijk wachten en wachten. Dat is zenuwslopend en dat vreet aan je. Verschrikkelijk, ja, kan ik me voorstellen. En alles wat je ziet, het is, voor ons is het zo moeilijk te bevatten. Ja, het is onvoorstelbaar. Maar als je ziet dat er kinderen onder het puin liggen, ja, met moeder die dan niet geholpen wordt omdat er gewoon geen hulpverlening geen hulp is. Nee, er is geen elektra, er is geen hulpverlening, er is niks, er is geen water, het is koud, de weersloopt. Ja, je zal maar in je bedje hebben gelegen 2:15 in de ochtend de volgende dag aan je werk moeten. Hè? Dat is het verhaal. Ja, met vrouwen en kinderen. Dank, DK-minister Toenhout Koesel.